Ja, dan had ik mensen om me heen, nou, jong. Want ik heb net zonder mensen. Dus ik zei, ik ga een tent vol mensen om me heen. Ik vind dat hartstikke mooi, jongen. En de mensen die hier bij me komen, die zitten hartstikke gezellig. Wat had het nou mooi versierd. Ja, ik zou ook dat horen, hè. Dus de kaarten hingen hier het hele jaar terug? Ja, ik had hier wel van PRI hangen. Want die bleef mooi hangen. Hing het mij net in de war. En ik vind dat mooi, ik ga een hele versiering. Ja, ja, ik moet dan had ik mensen om me heen. Ja. Maar hoe heb je dan mensen om je heen? Ja, dat is niet meer. Deze kaarten, ze hebben al die ronddenken van mijn dwarfgenoten en elden. Ja, dat is niet volle meer. Ik had de roem zo nog zongen, jongen. En dan schreef dat ik wel kaarten. En ook was een gedichtje op. En dan kreeg ik altijd een hele grote reacties op. Ik ga er in gaan. Daar kreeg ik zoveel reacties op. Ik zei, ik moet wel een telefonist onderschaf. Zoveel reacties kreeg ik op die naar hier zijn. Ja, ik leef je daarvoor, ja. Maar wat hing je schreeuwen dan? Nog een soort gedichtje. Kun je dat eens voorlezen? Heb je die nog ergens? Ik heb nee, maar ik ging nog voor dit hier volle zoens. Volle zoens. Fleur en zenneskin. Dat weet ik. Nou, dank u wel. Maar dan moet ik nog een graag even en denk je zeggen. Ik wens je Elsen Ian, die mij nog ervoor had en dat jij en dat het uitzond. En heel zoen en fleurig en hier voor zenneskin. Dat is de wees van Elsen Ian, van alle mensen. Want dat ligt het mij schoon. Daar moet ik in mijn ek het najaar 2011 wel weer aan. Dat weet ik even. Ja, maar ik ken het nou wel. Ja. Ik wil alles uit de halen. Moet het net worden. Dank u wel. Graag die omroep Friesland. Dit is begonnen met de kristal. Nou ja, die steen hoekje. En toen kwam ik eens een paar skipjes in. En toen dacht ik, die passen er mooi bij. Ja, en toen begon ik er aardigheid door te krijgen. En nou ja, ze kwam er staren gewoon meer. En op laatst toen begon het betekenis te krijgen van mezelf. Toen werd het net meer samen even een kristal, maar ja, toen vond ik toch echt wel die skipjes die begonnen wat te verbeelden. En die begonnen alle meisjes te verbeelden. Ik hier mooie skipjes, ik hier rare skipjes. En wit en zwart en bruin en reet. En ja, toen dacht ik, ja, zij is het volk eigenlijk. Kijk wel wat. Bijvoorbeeld, wat ik zei, deze skipjes erin alle je vrije roem, die zitten bijvoorbeeld in een hakje. Nou, die symboliseren eigenlijk de gevangenen, zeg maar. Die ben gevangen. Ze had ze kregen in dat hakje. Toen dacht ik, daar leer ik ze mooi zitten. Er ben ik mensen die zitten gevangen. Ja. Nou, die tegenstenen, dat binnen de zwarte skip, die staan ook wel eens een beetje boeten de samenleving, zeg maar. Die staan ook een beetje van zin. En hele mooie zachte skipjes. Deze is de allermooiste, nevens mijn Beppe Caesar. Die is heel mooi zacht. Dit ben al hier gewoon, die kan net zo goed rennen. Die jaren direct bij. Die hebben wat slappe voetjes. Nou ja, dat zijn alle hier symbooltjes. Dus bij jou kriestafel is voor elk skip plak? Ja, juist. Ja? Ja, er is voor iedereen een plakje. Hele liedjes.
Die just haast net eens meisjes die het haast net just, die ben direct heen. Die ben heel onzichtbaar. En jij er direct bij. Ze fantaseren jou hier heel wat oud. Ja, zo fantaseer ik je heel wat ook. Ze er net heel daar bij, hè? Oké. Ze komen, heel december komen ze voor het jacht. En ze gaan in, eind januari of zo, komen ze weer in de dwaskes en dan gaan ze weer voort. Dan gaan ze weer naar de zolder. Dit zijn de gakkers in het leven. Ja, die doen een spultje, hè? Die spelen een spultje met alles. Zo, ik ben direct, hè? En als je jezelf typeren, Matte, welke skier ben je jezelf? Oei, dat is een hele moeilijke vraag, hè? Nou, ik denk dat ik maar een heel gewoontje op ziekje zo. Hé? Net zo groot. Nou, beetje griezig, beetje onzichtbaar misschien. Nou, op het moment net. Nee, op het moment net. Maar, nou ja, het zag ze wat.